Toen kwam aan naar man. Die aan naam dan Eva die omstaan om Adam. Die aan Eva zei ze was verleden na weer zo geweest. Nee? Toen ik haar appel gegeven om te eten, toen zij ook opstaan. Toen zij kaal, of lang maar nog weer komen zij kaal en zij was weer zo geweest. Aan Eva en om Adam. Hallo was nou vrouw bij Angelo was laag geweest. Nog. Aan Eva? Wie molen ik ken niet aan Eva en ik ken niet aan die naaien niet wacht. Ik denk niet wat daarmee aan aflossen. Ik was zo niet jaren aan. Molen ik gaan verder samen doen. Ik heb gezegd voor en Eva hebben ze komt terug. Waar blijft zij? Waar man zeg maar daar komt klaar kaal krijgen. Ze komt kaal aangestapt, ze moeten appelen eraan. Waarvan komt ze van Lindsay af? Zij komt van mij af. Zij zei zo. Nee man, die mensen willen van mij naaien. En nou van mij kwam stories maken. Nou waar wil je door? Maar ik nog iets op van die naaien stories. Maar ik moet dat van Eva en Adam zei. Wie? Van Eva en Adam. Eva en Adam. John, ze hebben Eva en Adam, nee. Allemaal je naaizaken uitzoeken. Weet Adam wat Eva misschien van een ander naaier afkomt? Nou zei ze, noem zij mijn naam, hè? Zij ze komt aan door af kaal. Kaal van mij, ja. Met de halve appel. Dit daar je appel om te eten. Allee, ze gaan nee. Toen kwam zij nog aan met de halve appel, zeg maar. Maar ik is een goede mens, hoor. En ik is heel onbeschofte mensen. En zij maakt wat ik mijn God verloor. Wacht eens. Nou, ik heb gezegd voor de mensen aan mij toe komen. Nou, hoe kan ze zeggen met die nice toch aan Eva en nee mensen, man. Kijk, ik heb voor de mensen van Eva gaan zeggen van Adam. Ga jij gaan zeggen Eva en exen? Adam zei nog al deze slang. Een slang? Ja, dat zei Adam. Een slang? Ja. Kijk, die slangen, Eva zei die slangen die appel van je gegeven. Dus kom ik nog zo like. Zo was hij waar mensen kijken. Toen zei van komt toen zei kaal. Hallo nog weer komen zei kaal. Zij Eva, ik is een slang. Ja. Zij met mij van nou. Neemt dat bij Eva. En dan gaan Eva aan elkaar uitzoeken. Maar dan gaan vaak wijs. Ik sta op toe binnen en ik zei jullie op mijn nice maken. Wacht even. Nou, ik ga gaan zeggen. We gaan dan nou halve. Nou. Ik ga nou kunnen staan nou. Ja, we gaan nou staan. Nee, ik ga staan samen Eva. Ja, gaan. Ik ga niet meer zo naaien zijn, man. Ik ga moe van die van allemaal. En kleine naaien, man. Maar ik heb gezegd voor die mensen. Kijk, moet werken van die mensen. Die mensen kennen nou net. Gaan nou net van zo. Van mij? Ja. Alle mensen zoeken nou van gauw af. Nou, van ik op mijn rustigste woord. Nou komt die nice stories. Die Adam en Eva. Als ik mee wil molen. Als ik Adam en Eva aan die handen. En dan? Maar stik ik alleen met een mes en een poes. Wat? En ik ga niet om me. Wat? Ik ga nu